2/3 van Nederland is landelijk gebied en daarvan is zo'n 80% boerengrond, land, tuinbouw en veeteelt. Aan deze gebieden beleven wij dagelijks plezier. Het maakt ons Nederlanders. We komen er tot rust, genieten van de geuren en de kleuren en eten er lekker van. Van de moderne boer wordt een enorme inspanning verwacht. Zijn inkomsten staan onder druk, de milieueisen worden aangeschroefd en de regelgeving verandert steeds. Hoe hou je bijvoorbeeld de nieuwste ontwikkelingen bij? Welke gewasbeschermingsmiddelen mag je gebruiken? En dan speelt vaak ook nog de vraag: wie gaat het bedrijf in de toekomst voortzetten? We gaan eens bij verschillende boeren langs om de sfeer te peilen. Hoe belangrijk is hun grond? Een productiefactor of een emotie? Wij liggen best wel heel verspreid, ook hier in de andere polder. En dan had mijn vader overal puntjes, lange stukken en dat is allemaal verkaveld. En daar heb ik eigenlijk hiernaast 8 hectare in 1 kavel voor teruggekregen. En dat was wel een hele goede verbetering. Ja, grote percelen is veel efficiënter om in te werken. Je hebt het gewassenbeschermingsbeleid. Wij willen allemaal zo min mogelijk spuiten, maar zonder bespuitingen gaat het ook niet. Soms moet je ingrijpen. Nou, er zijn nu zeg maar best wel heel wat middelen in de pijplijn die heel vriendelijk zijn voor natuurlijke vijanden. Want het beste werken de natuurlijke vijanden, maar je moet het soms aansturen. En dan heb ik wel eens het idee vanuit de overheid, er zijn middelen, ze zijn behoorlijk getest, maar het duurt zo lang tot ze beschikbaar komen aan de fruitteelt of aan de sector zelf. Dat vind ik wel eens een beetje zonde, want wij kunnen eigenlijk veel sneller schakelen. Maar hoe komt het dan dat zij niet schakelen? Ja, ze willen alles uitsluiten. We staan er ook wat verder van af. Vaak is zo een middel spuiten, dat is gif. Wat helemaal niet meer aan de orde is tegenwoordig. Ja, het is een beetje moeilijker om ze dat duidelijk te maken. In onze branche, wat je doet, moet je goed doen, zeg ik wel eens. Ik kan zeggen, ik neem er 5 hectare bij, appels en peren. Maar ik heb toch zelf het idee, wanneer je niet alles 100% goed doet, kun je er soms beter aan zijn om wat minder te hebben wat je wel goed doet. Als je groter bent, is dat in mijn ogen wel eens iets moeilijker, omdat je ook erg afhankelijk bent van andere mensen. Ik wil niet zeggen dat andere mensen dit niet kunnen, maar als teler sta je er toch iets dichterbij om toch iets dichter naar die perfectie te kunnen gaan. En alles moet op het goede moment gebeuren. Wanneer er eentje mist, ga je de rest van het seizoen problemen mee krijgen. Zowel kwalitatief of noem maar op. Leven de vrijheid. Ja, kun je wel stellen. Ja. Maar ja, in de natuur zijn is weer een hele plus. Daar geniet ik ook heel veel van. En tijdens mijn werk ben ik ook in de natuur. De boer is als eigenaar van de gronden rentmeester en medeverantwoordelijk voor de voedselvoorziening op aarde. Dat eist visie en lange termijn denken. De veerkracht en motivatie wordt soms erg op de proef gesteld, vakmanschap en vooral je grond kennen. En als het even kan, die kennis overdragen. Ja, in 1980 is helaas mijn vader overleden en toen heeft mijn moeder overgenomen met eigenlijk alleen, want die was eigenlijk ook geen boer. Die zat in het onderwijs, maar die heeft dat toen voortgezet met eigenlijk als enige reden dat ik het over kon nemen. En toen ben ik in 1988 in het bedrijf gestapt. In begin jaren 90 heb ik het van mijn moeder overgenomen. Je grond die kan heel goed vertalen als je iets niet goed doet. Dat is duidelijk. Het is niet dat je gewassen in de grond stopt dat het uit zichzelf een mooi gewas wordt. Dat hij input nodig. En die input heeft het nodig in de vorm van kunstmest, in de vorm van dierlijke mest. Vooral die mest, die ben me gewoon behoorlijk gebonden, de regelgeving vanuit Den Haag. En dat heeft een hele grote invloed op de groei van je gewassen. Uiteraard wil een ondernemer wel altijd meer als de overheid vasthoudt. Dat is logisch. Alleen nu is het zo op dit moment dat de regelgeving zo krap wordt dat je nu duidelijk ziet dat je niet meer aan kan voeren wat de gewassen nodig hebben. En ik kan je er een voorbeeld in geven. Ik heb op mijn bedrijf een quotum aan kunstmest en aan organische mest. Dus ik gooi liever
minder op een tarwe en die kunstmest die ik dan bespaar, die gooi ik op mijn andere gewassen en die hoop ik wel wat opbrengen. Absoluut, ja, natuurlijk is de toekomst voor boeren. Ja, dat kan niet anders, maar ze moeten eten. Het is een andere manier van ondernemen. Men hebben gewoon een enorme maatschappelijke verantwoordelijkheid als een agrarisch ondernemer. En daar loopt men ook niet voor weg. En dat is ook de uitdaging waar men voor staat. En dat binnen ontwikkelingen die hadden, dat de paarden weggingen na de oorlog, dachten de ondernemers ook dat komt niet goed. Nou, ik ben nou zei het toch behoorlijk ontwikkeld, dacht ik. Het credo nooit meer honger heeft de manier waarop we sinds de Tweede Wereldoorlog landbouw bedrijven drastisch veranderd. De uitgevoerde ruilverkavelingen en ook de landschapsplannen zijn daar onlosmakelijk mee verbonden. Kijk, een boer die nijpt dan en die kijkt of er volk in u zit, zo zeggen we dat dan. Ja, of er veel korrels in zitten, kijk, ja, dan moet er natuurlijk gevreven worden. Kijk eens. Ik ben hier geboren en getogen, dus ik bedoel, maar ik ben er redelijk mee vergroeid. Maar ik ben pas sinds 88 eigenaar. Alleen ik heb ook in maatschap met mijn vader geboerd, dus ja, ik ben hier direct na mijn schooltijd in bedrijf gekomen. Kleverskerken bestond al rond 1100 voor zover ik weet, dus ja, oude zeeklei. Een beetje bonte grond, verschillende samenstelling, dat is van licht en zwaar door elkaar heen. Voor deze regio Kleverskerken, die is in de verkaving bij Walcheren niet meegenomen. Wij zijn in de 60er jaar, begin 60er jaren zijn wij verkaveld. Nou ja, die mechanisatie en vooral die techniek, GPS zou ik daar ook in kunnen noemen, ja, dat is toch een ontwikkeling die heel erg doorgegaan is. En ik bedoel, maar uit mijn jeugd is natuurlijk de landbouwmechanisatie dan natuurlijk, ja, ik weet nog dat er met de hand van alles, maar als dat natuurlijk nog zo zou zijn, dan weet ik niet of ik boer geworden zou zijn. Maar de mechanisatie heeft natuurlijk mij dit ook wel mogelijk gemaakt. En ieder. Ja, ik vind dat het goede grond is. Alleen dat is natuurlijk ook de ondernemer die erop zit, die bepaalt of de grond natuurlijk produceert zoals dat je zou willen. Je portemonnee ligt buiten. En ik bedoel, maar ja, dat valt wel eens een keer tegen. En soms ook de natuur geeft en die neemt. En ja, soms valt het mee. En ja, ook wel eens een keer tegen. Ja. Een mens moet niet te veel rekenen, maar ik bedoel, maar dat is, je vroeg nu net over de grondprijs. Als je dat zou gaan rekenen, ja, dan zou je het moeten verkopen natuurlijk. Maar ja, dan ben je geen boer meer. En dan, wat dan? Dan zit je bij moeders achter de geraniums. Daar rij je ook niks aan. Weinig perspectief vind ik. Af en toe bestaat de indruk dat Nederland wel zo'n beetje af is. Het wegennetwerk is klaar en we hoeven ons alleen nog maar druk te maken over de files. Het natuurnetwerk is op enkele hectares na gerealiseerd en de landbouw heeft al tientallen jaren een leidende positie in de wereld. Een moderne agrariër is goed opgeleid en zich vanuit de dagelijkse praktijk bewust van zijn verantwoordelijkheid. Hier lopen nu een aantal koeien in de wei. Je ziet dadelijk waar ze een hoopje mest gemaakt hebben. Daar staat het gras helemaal groener rond, omdat daar op dat hoopje veel voedingsstoffen liggen. Maar de overheid denkt wel eens van onder dat hoopje mest is alles weg, alles weggespoeld. Maar op de kleigrond is dat helemaal niet zo. Die voedingsstoffen zitten er volgend jaar nog in. Maar 20 centimeter ernaast staat het gras geel, omdat het te weinig voedingsstoffen heeft. En dat vind ik wel eens een jammer iets, zeg maar. Nou, geachte mensen in Brussel, wij zijn hier jonge melkvrouwen, we willen het graag goed doen, we willen efficiënt met de grond, met de dieren, alles omgaan. Maak gewoon voor iedere hectare grasland een norm op de kleigronden, maak voor de zandgronden een andere norm. Maar kijk ook wat er van opbrengst van hectare geoogst wordt, dat moeten we allemaal doorgeven aan de melkfabriek, aan de overheid. Dus alles is bekend. Maar laat ons daar ook gebruik van maken om de grond zo efficiënt mogelijk te benutten. Ik heb hier een melkveebedrijf. We houden hier 225 melkkoeien en 180 stuk jongvee van 0 tot 2 jaar leeftijd. En daarnaast heb ik dan een kleine 20 hectare akkerbouw gewassen. Ze krijgen iedere dag dagelijks vers eten voorgeschoteld. En ze mogen vanaf dat ze hier 2 weken oud zijn onbeperkt eten totdat ze hier weggaan.
Welk dier heeft dat nog, zeg maar? Wij als melkveehouderijsector hebben, denk ik, praat ik over een jaar of 8, 9 geleden, ook eenmalig een steunbedrag gehad ter compensatie van de lagere melkprijs. Ik heb zoiets voor grond is een product dat toch zijn waarde wel blijft houden. Het zal in prijs wel fluctueren. Het is een product waar er niet meer van gemaakt wordt. Dat is ook een reden waarom ik in koeien en grond uitgebreid ben in bepaalde jaren. Als je nooit ontwikkelt en iets doet, dan sta je over 15 of over 20 jaar nog op dezelfde plaats. En als je dan op dat moment ooit nog een keer iets zou willen kopen of uitbreiden of een stal of willen bouwen of een nieuwe machine kopen en je hebt nooit ontwikkeld en nooit verder gedaan en je kunt het niet uit eigen middelen betalen, dan moet je vaak naar de bank toe en dan zegt de bank ja, maar je bent veel ondergemiddeld. Ik weet niet of we dat wel zien zitten om daar nog een investering in te doen. En op dat moment ben je al te laat. Of ze willen of niet, de agrarische sector moet mee in de vaart der volkeren. De circulaire economie bijvoorbeeld, waar grondstoffen en materialen hergebruikt worden. Ook moeten ze hun houding aanpassen ten opzichte van energiegebruik en openstaan voor het verduurzamen van de landelijke gebieden en de versterking van de stedelijke gebieden. En dan moeten ze ook nog eens meedenken over nieuwe bestemmingen van bestaand vastgoed. Na de deltawerk is het, toen het Veerse gat afgesloten is en het Veerse meer geworden is, het ontwikkeld tot landbouwgrond. Er is heel het Veerse meer ingericht. Er zijn recreatieterreinen ingericht, natuurgebieden ingericht en dit deel van het Veerse meer, met nog meer delen, maar dat was ingericht als landbouwgrond. En dan heb je het over de eind jaren 60, begin jaren 70. Die grond die moet een beetje rijpen, zeggen ze wel eens. Je hebt hele oude polders, dan zeggen ze dat de grond al gerijpt is en hier is dat nog gewoon volop in proces. Ja, dan komt er iets op je pad van, goh, zeker al, zouden we kunnen telen? Ja, gaan we gewoon proberen. 50 vierkante meter begonnen, naar 500 vierkante meter en nu 1,5 hectare. Ja, dan is dat nog steeds pionieren na 10 jaar, maar ja, het is wel iets, het zorgt wel voor een stuk verbreding aan je bedrijf. Een paar jaar geleden kwam er wat te koop hier in de buurt. Als ik het met mijn bouwplan zoals ik het nu doe, dan kan ik het niet uitrekenen. Dus dan moet ik echt andere dingen gaan ondernemen binnen het akkerbouwgebeuren om daar gewoon die €100.000 dat het kost per hectare, om dat financieel uit te kunnen leggen. Zeg maar. Met tarwe moet je er gewoon niet aan beginnen. Als ik meer uit mijn grond zou willen halen, dat kan makkelijk. Dan ga ik gewoon, nu teel ik 1/6 aardappels en 1/6 suikerbieten, ja, dan ga ik naar 1/4. Maar dan ga ik gewoon intensiever telen. Nou, dan ga ik op de lange termijn ga je er minder vandaan halen dan nu, zeg maar. De loonwerker die investeert er ook in. Dus afgelopen jaar hebben we plaatsspecifiek aardappels geplant. Dus op de lichte grond hebben we de pootafstand wijder gemaakt en op de zware grond nauwer. Ja, dat kan je met de hand ook allemaal doen. Maar vroeger was dat kettingje verleggen en nu is het gewoon op die computer die kaart erin lezen. Omdat die helikopter een dag ervoor die foto gemaakt heeft. En die heeft gewoon de reflectie van die grond gezien. Oh, dat is daar zwaar, precies allemaal ingetekend in de kaart. Nou, die pootmachine die ziet dat en je gaat rijden. En die begint hij op de pootafstand 30 centimeter. En dan gaat hij ineens naar 25 en dan gaat hij ineens naar 35. En zo probeer je zo'n homogeen en egaal mogelijk gewas te krijgen. Helemaal 100% lukt je nooit, maar de perfectie benaderen, ja, dat is wel de bedoeling. Het is te leuk, te mooi en te interessant om mee bezig te zijn. En als je die techniek, je hebt een keer een nieuwe kunstbestrooier gekocht, nou, daar zit die techniek op. Ja, dan is het wel gewoon mooi om daar gebruik van te maken. Kijk, vroeger deed je met automatisch, dan wist je gewoon van, daar in die hoek moet het ietsje meer. Doe ik even plussen. Maar ja, je komt ook tot andere ontdekkingen. Dat het soms helemaal niet aan de stikstof ligt, maar dat het aan een andere meststof ligt. Dat het aan de kali ligt bijvoorbeeld. Boeren weten heel goed waar ze mee bezig zijn. Het zijn gedreven ondernemers die met hun beide voeten stevig in de Zeeuwse klei staan. Het is niet gezond om structureel altijd steun te blijven uitkeren. We willen gewoon als sector ook op een normale manier onze boterham verdienen zonder steun, zeg maar. Vroeger was het natuurlijk zo, dan was de oudste zoon die nam per definitie het bedrijf over. Of het leuk vindt of niet, dat was zo. En dat is gelukkig niet meer. Die jongens die zijn vrij om eigen keuzes te maken en het eigen leven in te delen. En gelukkig is het zo. En dus komt er een moment, en wanneer op dat moment is, dat weet ik niet, ik hoop dat het heel lang duurt. Ja, dan gaan wij met de familie een afscheid nemen van onze grond. Ja, dat is zo. En dan moet je bent iedere dag met het weer aan het dealen. Dat is gewoon, dan is het nat, dan is het droog. En daarom zeggen ze dat boeren klagen. Maar
Maar ik klaag niet echt. Je hebt er gewoon mee te doen. Ja, ik ben ervan afhankelijk. Wanneer dit helemaal niet goed is, dit is toch ja, de basis van heel mijn gebeuren. Ik kan op een betonvloer kan ik dit niet doen. Ja, dit is gewoon eigenlijk ja, de basis van alles.